De eerste damesploeg van de Almeerse hockeyclub heeft zondagmiddag het kelderduel in de promotieklasse met Nijmegen verloren. In Nijmegen was de thuisploeg met 1-0 te sterk voor de ploeg van coach Dieder Meijer. En door de nieuwe nederlaag hebben de Almeerse dames na 10 wedstrijden nog altijd maar 1 puntje behaald in de promotieklasse. Het verschil met de ene laatste plek, en dat is ook een rechtstreekse degradatieplek, is opgelopen tot 8 punten. Zwaar kuit, hé. Ja, kan niet anders zeggen. Weet je, het wordt nu op een gegeven moment ook een opstapeling van, weet je. De wedstrijden worden gewoon zwaar en de tegenstanders waar we tegen spelen zijn gewoon goed. De competitie ligt heel dicht bij elkaar, weet je, vandaag ook weer. Maar weet je, we trekken gewoon elke keer ja, niet aan het langste eind. En dat voel je nu wel. En ik weet het eigenlijk helemaal niet. Ja. Dit was wel een beetje de laatste strohalm. Deze wedstrijd moesten jullie pakken. Dat doen jullie niet. Het gaat wel een heel lastig verhaal worden. Ja, sorry, ik stop je meteen even. Want hier ben ik het echt absoluut niet mee eens. Nee, we verliezen vandaag weer een wedstrijd met 1 doelpunt verschil. We hebben tot nu toe 10 wedstrijden gespeeld. Waarvan we er eentje hebben gelijk gespeeld. Eentje met 2 doelpunten verschil hebben verloren. En de rest allemaal met 1 doelpunt verschil. Die allemaal kunnen we in de tweede seizoenshelft allemaal winnen. Ja. Dus als we dat doen, dan is er niks aan de hand. En als we er een paar minder winnen dan dat, ook niks aan de hand. Maar ik heb er nog steeds alle vertrouwen in dat we dit gewoon gaan redden nog. Ja, maar het verschil met de nummer 1 en laatste is nu 8 punten. En dat is ook een degradatieplek. Het gaat gewoon een heel lastig verhaal worden. Ja, het wordt ook lastig. Ja. Ja. Maar dat is toch ook mooi van sport, dat dingen lastig zijn. Als het makkelijk was, dan had ik niet met elke zondag met plezier hier naar het veld gekomen. Sport is om jezelf uit te dagen. Ja. En we worden uitgedaagd. Dat is toch mooi? Ja. Dat hoort erbij.